op Curaçao en in Nederland toen een verwarde Curaçaoenaar een bewaakster bij een supermarkt in Den Haag doodstak. Jamel Lomp moet zich nu op 28 september voor de rechter melden. Het is de eerste regiezitting in de zaak. En het Openbaar Ministerie in Nederland zegt dat hij wordt verdacht van het doodsteken van een 36-jarige medewerkster van een filiaal van een supermarkt aan de Turfmarkt. De politie pakte Lomp kort na de steekpartij op. Hij heeft een lang strafblad en kreeg onder meer eerder op Curaçao een TBS-maatregel opgelegd. Op Curaçao zijn zoals bekend geen maatregelen, geen mogelijkheden voor TBS-veroordeelden. Toen hij naar Nederland afreisde en weer voor de rechter verscheen, wist de rechter niet dat hij al eerder veroordeeld zou zijn tot TBS. Dus dat zorgde achteraf voor heel veel discussie over de opvang van mensen die eigenlijk TBS zouden moeten krijgen. Nou ja, eind volgende maand moet hij zich voor het eerst voor de rechter melden.